Zo daar ooit een blomke groeide over het graf waarin gij ligt, of het nog zo schone bloeide, zuiver als het zonnelicht, blank gelijk een lelie blank is, vonkelend als een rozenhert, nederig als de nedere rank is van de winde daarm op tert, riekend vol van honing en de geren van de bie bezocht, nog een waard voor die u kende, geen dat u gelijken mocht. Inderdaad, Eduard van den Bussche was van afkomst en geboorte, van zeden en manieren, van geloven en godvruchtigheid, van voorkomen en van aanzien, oprecht een kind en een blomme van te landen. Zulk een kind was hij, dat, of ik nog zoveel deugd van hem zei, mij geen een van al die hem ouder of meester, pastoor of biechtvader, makker of vriend waren, hun zouden kunnen tegenspreken. Het hadden ons ook, zijn medeleerlingen in poëzies, hartelijk gespeten, hadden we moeten laten van naar zijn uitvaart te gaan. We gingen en het was dure dat de leeuwerk zoet haar hoge zeevaart laten moet en zoekend op der aard om haar behoef geen stonden let, maar zingend weer de zeilen zet en stier ten hemelwaard. Het was dure dat uw stemme luidt en klinkt en klapt en lacht en fluit, o blijde nachtegaal, o orgel die men het veldakkoord en lief en lang en luider hoort als alle vogeltaal. Het was dure dat de wind ontwekt en twentelend koren laaft en lekt en zoetjes ruisen doet, dat uit de malse velden jaagt die lucht die het lieve leven draagt in het drijvend, dravend bloed. Het was dure dat de landman gaat en op zijn hert een kruisje slaat en op zijn land een kruis en gaande bidt en weent en zaait hetgeen misschien een ander maait en lachend voert naar huis. Het zaad, het wonderwerk, dat nooit, of waar hij nog zo sterk een mens gemaakten heeft, dat sterft eer dat het leven mag, dat leeft al waar het gestorven lag en altijd stervend leeft. Wij gingen ook een edel zaad, het lijk van onze medemaat, al blijde, wenend al het land besteen, het gebinnedijd, dat vruchtbaar opgestelde tijd hem wedergeven zal. We naderden allengskens het sterfhuis. De zon lag in strijd met de nachtelijke smoor en bleek ons niet of ze er ging doorbreken. Doch de wijze landslieden die van op hun werk ons keken voorbijgaan en elk een goed dag met ons wisselden, verzekerden ons dat ons heren den werkende man een schone dag ging verlenen. Zo gebeurde het. We wierden ondertussen in het halfduister van den smoor al langerhand de hofstegen waren en zagen reeds het blanke gewaad van den wagen die gereed stond om naar oud-Vlaams gebruik den afgestorvene met zijn wenende en biddende familie kerkenwaard te voeren. Traagzaam trekt de witte wagen door de stille straten toen, en het is wenen en het is klagen dat ze binden wij te doen. Stap voor stap, zo gaan de peerden, traagzaam, treurig, stil en stom. En ze kijken of het hun deerde, dikwijls naar hun meester om. Naar hun meester, die te morgen zijn beminde peerdenpaar onder het kammen en bezorgen, zei de droeve nieuwe maar. Baai, zo sprak hij.
Baai en blessen, heden moeten, stille, fraai, moeten we naar Duitvaart messen met de wagen, bles en baai. En toen, na zijn hand te doppen in het gewijde water klaar, zegent hij de hoge koppen van het onachtzaam peerdenpaar. En hij kust en kruist ze beiden en... Gij, zegt hij, bles en baai, moet een lijk naar het kerkhof leiden. Baai en blesse, stille, fraai. Schuimen zout en lastig zweten, zo ik u zonder weten liet van de mare. En zout vergeten, gaf ik u den zegen niet. En hij zelf kruist en wijdt hem, eer hij zijn den breidel vangt, met het water dat bezijt hem aan de ruwe bedspont hangt. Want hij slaapt bij zijn beminde peerden en bezorgt ze trouw, trouwer als voor eigen kinden eigen moeder zorgen zou. Hij besproeit, en met gewijden palm speerst die peerd en stal om de lijkvaart te bevrijden van gevaar en ongeval. Ah, wie weet hoeveel gevaren die niet hebben uit te staan, die met peerden, God bewaren, die met hunne meesters gaan. Traagzaam rijdt en rolt de wagen treurig door de straten voort. En het is krijsen en het is klagen dat men onder het dekzeil hoort. Stap voor stap zo gaan de peerden, ziende naar hun meester om. Stap voor stap, alsof het hun deerde, traagzaam, treurig, stil en stom. Het was met enige tegenzin dat de goede landslieden hun oud gebruik voor deze keer wilden afstaan, om ons de eer en de troost te laten van onze vriend, hand in hand om zo te zeggen, naar het kerkhof uitgeleed te doen en zelf te dragen. Toen we dan op de hofsteek kwamen, werden de hoofden van de eerste aankomers ontdekt, totdat we altemaal sprakeloos en stille stonden voor de balie, over de wijd uitstrekkende armen van een overgroot neerliggend kruis. O dierbaar geloven van Vlaanderen, kostelijke perel van het vaderland, gij alleen hebt die werkzuchtige landslieden kunnen ingeven daar een kruis te leggen en een kruis van uitgedorsten stro. Bid en pijst, gij die op mijn hof komt, hier is de Heere zijn graan komen halen en daar ligt nu het ijdele strooi. Gelukkig is het graan niet te licht bevonden. Gelukkigen heeft de vlegel des lijdens het niet gekwetst. En mag het nu de uitgekozene terwe des Heeren zijn. We klommen binnen met zoveel als we kosten en de anderen knielden in een verstrooide reken door de vloer. De profundis, klonk de bede. De profundis, zucht het huis. Het huis en al die knielden mede in godvruchtig stemgedruis. Uit de diepten roep ik, Heere, hoort, ik bid u naar mijn stem. Wilt uw oor te mij waard keren, die om bijstand bidden ben? Sloegt gij al mijn zonden gade, Heer, wie een zou niet ondergaan? Nee, bij u daar is genade, Heer, uw spreken houdt mij staan. Staande blijf ik op uw spreken en ik hoop in u, o Heer,
van het vroegste morgenbreken tot des avonds wederkeer. Want bij u is medelijden, is verzachten des gekwels, groter als het wederstrijden, als de boosheid Israëls. Heere, dat hij rust in vrede, zei de priester, en de wij, dat hem in alle eeuwigheden het hemels licht geschonken zij. De profundis, zong de bede. De profundis, zucht het huis. Zuchten al die knielden mede met versterven stemgeruis. Nadat wij met gewijden palm wijwater over de kisten en over onszelf gesprinkeld hadden, zagen we voor de laatste maal op deze wereld het aanzichten van onze beminnelijke vriend. We verkenden hem nog in het witte gewaad der onnozelheid. Ondertussen hadden we reeds verscheidene malen in de nevenkamer den klaren treurzang horen weerhelmen en de bitterste tonen des lijdens. Eduard, mijn Eduardje toch! Was al dat wij vatten konden, was iedere keer het slot van een lange reeks zuchten, snikken en klagen. Eduard, Eduard, oh, mijn Eduardje toch! Wenende vrouwen leidden ons binnen, schoven een gordine weg, en daar lag de eerbiedwaardige vader des huisgezins, het hoofd en de koning van de omliggende velden, de kloeke, de taaie landsman met zijn zwemmende ogen in de onze om hulpe te zien. Hulpe die we hem niet geven en kosten, want de hand des Heeren had hem geraakt. We troosten de arme man, of beter, hij troostte zijn eigen zelven in den Heere. Heere, zei hij, ik had hem van u ontvangen, ik zag hem zo gaarne, en gij hebt hem van mij weer aanveerd. O, het was toch zulk een braaf kind. Eduard, vader gaat allicht te achterkomen. Bid voor mij in den hemel. O, zijn toch al Gods werken. We moeten er hem voor een dank wijten en ons aan zijn willen gedragen. O, wat dingen moet het zijn voor die geen God te hebben. De baren stond voor de deuren. Met ontdekten hoofden ontvongen wij de kisten en schudden er godvruchtig de plooien rondom van de maagdenpelder. Het lijk werd opgegeven en met de voeten kerkenwaarts gekeerd. Moeder kwam tevoorschijn met de overige familie. En vader zelf, den ogenblik dat het op scheiden aankwam, stond op, vestte zijn ogen staal op de kisten, wenste zijn kind en ons tezamen den alderdroevigsten. God beware u. En traagzaam gingen wij van het hof onder de geleide van het blinkende kruis. Dood was de stam van dat kruise, en de winden voerden, waar weet ik, het speelzieke loof. Noten zou blommen of blaren meer vinden, nooit als in danden van het christen geloof. Dood was het hout, maar het hout moest herleven. Dood was zijn blad,
maar de christene maagd had het een blad en een blomme gegeven, schoner en beter als het levende draagt. Blom van geloof, dat de ziel niet kan sterven, blomme van hoop op een zalig hierna, blomme van liefde die alles kan derven, laat haar het kruis, want het kruis is gena. Kruis, waar een God heeft zijn bloed op vergoten, kruis, dat een Satan hebt nedergeveld, kruis, dat de poorten der helle gesloten, kruis, dat een hemel hebt opengesteld, kruis, te vergeefs door de wereld bevochten, treedt als banieren de lijkvaart in top. Kruis met de christene blommen bevlochten, treedt als banieren, wij volgen u op. Is door de helle zal zwichten, is door het sterven is niet, niet als het uitgaan der slapende lichten, als weer de zon in de renbanen schiet. Is door die zee van kleinhertige slaven, die maar het kruis aan het gewicht ervan kent, is door de zee van de wereld, de haven staat en verwacht ons met kruis eromtrent. Is door de blijdschap of is door het lijden, valt er te worstelen, valt er te strijden, hem zal de borst weer het kruise bevrijden tegen het geweld en het stormgebons. Hem die voor het kruise met kruise kan sterven, hem die om het kruis nog den zegen te derven, tert op den dood en bij duizenden werven galmt. Hosanna, de zegen is aan ons. Zo gingen wij al peizen langs den weg en geen een van ons die een woord sprak. Stap, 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 klonk het over de stenen als een droevige maatslag bij het snikken en tweenen van de moeder, het geldige klaag van de zuster en het pijnlijk gesteen van den broeder des overledenen. Den broeder, die meer gedwongen en in grotere nood als wij, wenen moest en niet wenen kon. Ha, beklaagt hem, die gevangen onder het wegen van de pijn, niet een kan een traan ontvangen, wenen en gelukkig zijn. Arme schaap, hoe moest het lijden, door en door zijn hert te snijden, daar het bleef in barensnood van de bittere vrucht ontbloot. Tranen, bittere vrucht des lijdens, drank die het smachtend herte laat, zaad der vreugd en des verblijdens, die God zelf verlichting gaaft, toen, nog wandelend op de wereld, menig uur zijn oog beperelt en met droefheid overlaan, stort aanbiddelijk getraan. Tranen, als bij noenen stond het blussend regenen op het kruid, als de perel die de wonde des gekwetsten pijnbooms sluit, als de frisse avondkoelte na de hete zomerzoelte. Zoeter, ja, veel zoeter nog, zijt gij, bittere tranen toch. Dank, o Heere, die ontsloten heb de bronnen van het getraan, die ik zo dikwijls heb genoten, dikwijls er naartoe gegaan. Moet het krimpend alsem drinken, vriend of vijand mij nog schenken, geeft mij anders niet, o nee, geeft mij dat ik tranen ween. Stroom van droefheid, edele tranen, bittere beken des geweens, hoe kunt gij den wegel banen ter vertroosting? Wat gemeens hebt gij druppelen van de smerte met een honingdauw des herten? Waarom, als ik lijden moet, zijt gij,
tranen mij zo zoet. God, zijn wegen zijn verholen, als hij zalfkruid wassen doet, waar de slangen zit verscholen, die den wandelaar bijten moet. Dank aan hem, aan wien het bekend is, offermaat in ons ellend is. Dank aan die het geween daarvan met het wenen troosten kan. Aldus kwamen we onder groeiende toeloop van ingetogen nieuwsgierige christenen tot nabij de kerken. Welkom, welkom, riepen de klokken in ruisende zang. De lijkdeuren sloeg open en zingende trokken we binnen, tot waar we stilhielden en bleven staan voor het heilig tabernakel des Heren. Mysterie. Mysterie en diepe verholendheid was al dat er nu verder nog omging. Dies Irae klonk het. Kwade dag, die al de dagen eens lijk assen weg zult varen, zo Sibyl en David zagen. Welke gruwel zal het niet wezen, als de rechter opgerezen, het goe zal uit het kwade lezen. Wondere trompetrumoeren zullen al de graven roeren, al die dood zijn troonwaarts voeren. Stom zal staan de dood en het leven, als de doden antwoord geven, staan en voor den rechter beven. Zal een boek tevoorschijn komen, waarin het al staat opgenomen, dat het oordeel Gods moet schromen. Als de rechter neergezeten, al het verdoken kwaad zal weten, straffen en de niets vergeten. Wie zal dan toch mijn verweer zijn, wat mijn voorspraak of begeer zijn, als de goeden zelf verweerd zijn? Koning, schrikbaar en grootmachtig, bron van goedheid, nederslachtig bid ik u, wees mij indachtig. Jezu, wil toch wel gedenken, als gij mij kwaamt leven schenken, was om op die dag te krenken. Jezu, moe van zoeken naar mij, hebt ge het kruis geleen, en daarmee eens zo dier gekocht. Ach, spaart mij, schoont u recht zij van te wreken, wilt mij vrij van zonden spreken, eer die dag komt aan te breken. Ik zucht als een ter dood verwezen, maar mijn schaamrood schuldig wezen hoopt op uw barmhartig wezen. Wierd Maria het eeuwig leven, wierd den moordenaar hoop gegeven, hopen durf ik ook en beven. Heer, onweerdig is mijn bede, doch laat me uit goed die onstigheden vrij van het vier der eeuwigheden. Laat me bij uw schaapkens weiden, wilt mij van de bokken scheiden en ter rechterhand geleiden. Moet gij dan vermaledieden in het eeuwig vier doen lieden, roept tot mij, gebenedieden. Want ik kom al jammer klagen, het hert als assen rouw geslagen, hulpe in mijn doodstrijd vragen.
dag van wedom en van boeten, als gij zult verrijzen moeten en gerecht zijn om uw zonden, mens. God spaar u in die stonden. Zoete Heere Jezu mijn, laat in rust en vrede zijn in alle eeuwen. Amen. Och, hoe troostelijk is het, na die heilige mysteriën God vruchtig bewonderd te hebben en zijn herten gelaafd in het gebed, hand in hand te staan en reisverig ten graven waard met in een afgestorven broeder. In paradisum. Men weent. Men is blijde. Men is getroost. Men is trots van te wenen. Het lichaam ziddert in de stemmen des orgels en de zielen vloeit weg ten hemelwaard in de stemmen van dat wonderbare in paradisum. Ten paradijze geleiden u de engelen, gaat met de heilige martelaars mede, en uit Jeruzalem's zalige muren komen de zingende koren u tegen. Gaat, eens met Lazarus arm en ellendig, rust in al eeuwen der eeuwen oneindig. Met zulkdanige gevoelens stonden wij op de vijfde dag van mei, het jaar 1858, in het herte van West-Vlaanderen, binst de brandende noenen stond te staden op het kerkhof. Het kruis was voor een laatste maal in het graf tot op de kisten gedaald en had daar driemaal een teken van zaligheid getekend. Alles viel stille als de dood zelf. Alles scheen te wachten naar iemand om het woord van scheiden uit te spreken, hetgeen eindelijk gedaan werd in deze voegen. Mijne beminde en dierbare leerlingen, het is mijn plicht alle dagen onder ulieden het woord te voeren. Heden, dat we niet meer in het stille schoolverblijf, maar tezamen op de bodem staan van een graf, hederen zal ik nochtans aan deze mijn plicht niet te kort blijven, maar u hier mijn dagelijkse lessen voorhouden. Doch wat behoort het mij te spreken, toen alles rondom ons zo'n klare talen voert? Ja, toen de dode stilte van dit kerkhof zelfs tot in onze gebeenderen siddert. Spreekt gij liever in mijn plaatsen, o engel des doods, op wiens erfgebied wij hier staande zijn. Spreekt gij en leert ons uw zo dikwijls herhaalde, dikwijls verstane en evenzo dikwijls vergetene lessen. Spreekt gij in zonderheid, afgestorven broeder. Spreekt gij, alderdeugdzaamste jongeling, waarvan uw oversten zeggen en getuigen dat gij maar opgehoudenen hebt kind te zijn om engel te worden. Spreekt, mijn dierbare vriend, mijn leerling en mijn kind. Spreekt en verhaalt ons hoe de engel des doods aan u toch geen zegepraal gewonnen heeft, maar hoe gij, integendeel op zijn vlerken gesteund, het hemelrijk zijt binnengeklommen. Spreekt, o onze dierbare vriend, spreekt en vertroost uw ouders, aangezien geen een van ons ze troosten kan. Troost dien vader, die zijn eigen lijden verborg om het uwe niet te vermeerderen. Spreekt en troost de vrouwe die u gewonnen, geboren, gezogen en gekweekt heeft voor den Heere. Troost uwe moeder, die er bij dagen altijd zo blij uitzag, uit vreze u te bedroeven, die vlijtig met één hand de drinkschalen ontving van haar lijdende kind en met de andere in een stoel bijschoof voor den bezoekende priester, maar die bij nachten, alleen en verborgen, voor haar kruisbeeld, daar den lang weerhouden stroom van tranen liet gaan en haar gebroken herten ontlastte. Moeder, zo zegt haar, gij vroeg aan God in een priester. De Heere heeft u verhoord
Hij heeft u geen een priester gegeven, maar een heilige. Een engel in den hemel, die zonder den last des priesterdoms te moeten dragen, al de genuchten daarvan geniet. En daar, in die oneindige kerken des Allerhoogsten, aan den altaar van het Lam zelf, voor u staat te bidden. Spreekt gij nu ook, mijn brekend herte, als het is dat ge nog spreken kunt. Maar nee, het wordt tijd dat we scheiden. Afscheid nemen we dan van u, onze lieve broeder, met de laatste tranen der vriendschap, met de laatste bede des christenen, met de laatste zegen des priesters. En gij, dierbare grond van Vlaanderen, ons eigen vaderland, gewijde aarde van het kerkhof des Heren, aarde waarin de muren staan van Gods tempel en de voet van zijn kruis, aarde waar het gebeente rust van zoveel onze voorvaderen, wier heilig stof misschien in deze handsvolle begrepen is, aarde die ik omhelze als de grond waaruit ik gesproten ben en waarin ik zal terugkeren. Gewijde aarde, valt duizendmaal gezegend en besproeid met onze tranen op dat heilig lijk dat wij u toevertrouwen. Bewaar die reliquie, bewaar ze tot op de dag dat de engel der verrijzenis hier zal komen kloppen roepende: staat op, gij allen die gestorven zijt. Weer op zult gij dan staan, Eduard, onze vriend, in de glorierijke verrijzenis, met die stralen in uw ogen, die blonk vol simpele eenvoudigheid, met die eigenste lach spelende om uw mond, die altijd loeg van zielsgenoegen, loeg van onnozelheid, loeg van liefde, loeg van vreugde, loeg van louter zuiverheid, loeg in het leven, loeg in het sterven, lachen zal in de eeuwigheid.